12 jaar cel en tbs geëist na gewelddadige dood van Scalda-docenten in Middelburg. Volgens het Openbaar Ministerie is de verdachte een gevaar voor de maatschappij. En verder in deze Zeeland nu. Wachtlijsten in Zeeland langer dan elders. En België wil annexatie, waarschuwt schrijver. Goedenavond. Tegen de 38-jarige man uit Oost-Soeburg, die Mechteld Renema van het leven zou hebben beroofd, is 12 jaar cel en tbs met dwangverpleging geëist. De 53-jarige lerares van het Scalda kwam in april vorig jaar door 32 messteken en zwaar geweld om het leven. De verdachte was de vriend van Mechteld. En bij de rechtbank in Middelburg staat verslaggever Rick Bolt. Rick, jij volgt de zaak. Hoe is het Openbaar Ministerie tot deze strafeis gekomen? Ja, volgens het Openbaar Ministerie is dit een klassiek voorbeeld van femicide, van vrouwenmoord dus. Ze noemen zelfs de verdachte een gevaar voor de maatschappij. Hij was al eerder veroordeeld voor het mishandelen van Mechteld en van haar zoon. Maar desondanks bleven de twee nog wel samen en hadden ze nog steeds een relatie. Al werd hij door bekenden wel onstuimig genoemd. Dat leidde uiteindelijk tot de explosie van geweld zoals we hebben gezien in april vorig jaar. Op die bewuste avond, 1,5 jaar geleden, hebben Mechteld en de verdachte flinke ruzie. Het loopt zo uit de hand dat de verdachte volledig door het lint gaat. Hij slaat, schopt en steekt 32 keer op haar in met een mes. De man neemt een taxi naar huis en laat Mechteld achter in de woning. Ze wordt een dag later gevonden nadat ze niet op haar werk verschijnt. Als agenten het huis binnengaan, treffen ze Mechteld aan in een plas bloed. De verdachte meldt zich een paar dagen later bij het politiebureau. Hij bekent Mechteld om het leven te hebben gebracht. En de officier vertelde vandaag opnieuw hoe heftig dat geweld is geweest. Volgens haar was het slaan en schoppen en het steken allebei afzonderlijk al genoeg om Mechteld om het leven te brengen. En daarom komt het Openbaar Ministerie dus ook tot die stevige eis. Ja, want die stevige eis, dat gaat dus ook over tbs met dwangverpleging. Ja, dat klopt. Er zijn verschillende experts die de verdachte op verschillende momenten hebben onderzocht. En zij komen tot de conclusie dat hij last heeft van een antisociale persoonlijkheidsstoornis met narcistische trekjes. En dat betekent eigenlijk dat hij zich veel beter vindt dan anderen. En op het moment dat hij wordt tegengesproken, bijvoorbeeld in een relatie, raakt hij al snel gepikeerd. Volgens de verdachte zelf is er helemaal geen sprake van een stoornis. En juist die ontkenning zorgt ervoor dat het Openbaar Ministerie eist dat hij gedwongen verpleegd gaat worden in een tbs-kliniek. Maar hoe reageerde de verdachte dan vanochtend op die eis? Ja, hij herhaalde opnieuw dat er bij hem helemaal geen sprake is van een stoornis. Volgens hem heeft hij ook helemaal geen problemen met agressie en is hij juist heel vriendelijk en sociaal. Maar ook zijn advocaat zet vraagtekens bij die tbs-eis. Volgens hem voldoet de verdachte helemaal niet aan alle kenmerken van zo'n antisociale stoornis. En dus is het nog maar de vraag of er een tbs-maatregel opgelegd kan worden. Of misschien moet die tbs-maatregel wel gecombineerd worden met een veel lagere gevangenisstraf. Heeft de verdachte vanochtend tijdens de zitting nog iets gezegd, Rick, over zijn daden? Ja, zoals gebruikelijk in een rechtszaak kreeg hij ook het laatste woord. En daarin liet hij voor het eerst ook iets zien van hoe hij zelf terugkijkt op deze gebeurtenis. Hij werd ook voor het eerst een beetje emotioneel. Hij vertelde, ik had dit nooit zo gewild en elke dag bid ik tot God om vergeving. Ook richtte hij zich tot de kinderen van Mechteld en vertelde dat hij ook voor hen bad. Dat het goed met hen gaat en dat ze op het rechte pad blijven, want zo had Mechteld het gewild. De rechtbank buigt zich nu over het vonnis en doet uitspraak over 2 weken op 6 november. Rick Bolt, dankjewel. De 22-jarige man uit Delft die een persoon op het station in Vlissingen op het spoor duwde, moet zo snel mogelijk behandeld worden in een GGZ-instelling, bleek vanochtend tijdens een voorbereidende zitting voor de rechtbank in Middelburg. De verdachte duwde in maart het slachtoffer om onbekende reden op het spoor in Vlissingen. Die liep daardoor een gebroken been op. De verdachte kwam in het verleden ook al met justitie in aanraking. Oud-directeur Leo Remijn van de Zeeuwse Verzekeringen is overleden. Hij had de ziekte ALS. Sinds hij die diagnose kreeg 2 jaar geleden hebben medewerkers van de Zeeuwse al meer dan 4 ton opgehaald voor onderzoek naar de ziekte met talloze acties. Zoals spinning-evenementen en voetbalwedstrijden.
Leo Remijn is 64 jaar geworden. In Zeeuwse ziekenhuizen wacht je veel langer op een behandeling bij de afdeling oogheelkunde dan in de rest van het land. Blijkt uit recente cijfers van de Nederlandse Zorgautoriteit. Waar je landelijk zo'n 50 dagen op een oogoperatie moet wachten, is dat hier in Zeeland 150 tot 200 dagen. Dat is 3 tot 4 keer langer dus. Wel is de situatie bij Zorgsaam in Terneuzen al flink verbeterd ten opzichte van een maand geleden. Toen was de wachttijd nog 356 dagen. Dat is een heel jaar. En dat is nu afgenomen naar 151 dagen. En dat komt volgens Zorgsaam door de samenwerking met een externe zorgaanbieder, iScan. We denken door een samenwerking met hun aan te gaan dat wij de oogheelkundige zorg ook in Zorgsaam heel erg kunnen verbeteren. En we zien daar nu al wel de eerste tekenen van. We zijn nog niet definitief met elkaar in zee, maar we zijn wel aan het kijken hoe we elkaar al een beetje kunnen versterken. En we zien eigenlijk al dat onze wachtlijsten terug aan het lopen zijn op het oogheelkundig gebied. Dus daar zijn we in ieder geval al heel erg blij mee met deze eerste stappen. Ja, hier in de studio zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, dat is dus oogheelkunde, hè, ook nog en Terneuzen. Maar wat zeggen de cijfers nog meer? Nou ja, bij Zorgsaam valt naast die oogheelkunde ook nog de colonscopie op. Dat is een kijkoperatie in de darmen. En bij het ziekenhuis in Terneuzen wacht je daar 125 dagen op, terwijl de doorsnee wachttijd 30 dagen is. En ook de plastische chirurgie van het ANERZ in Vlissingen valt op, met een wachttijd van 120 dagen, terwijl je landelijk meestal maar zo'n 15 dagen erop hoeft te wachten. Ja, veel vergelijkende cijfers dus. Waar kunnen we die terugvinden? Ja, ik kan me voorstellen dat al die cijfers, als die allemaal om je oren heen vliegen, dat het niet allemaal blijft hangen. Dus we hebben alles voor je op een rijtje gezet op onze website omroepzeeland.nl. En het is natuurlijk ook te zien op je telefoon in onze app. Jannes, dankjewel. De 81-jarige man uit Wemeldingen die in februari zijn 69-jarige buurman neerstak, heeft 15 maanden cel gekregen, waarvan een half jaar voorwaardelijk. En dat betekent dat hij op korte termijn vrijkomt. Het slachtoffer had een relatie met de ex-vrouw van de bejaarde dader. Er was onenigheid over spullen en dat escaleerde. Er werd wat geduwd en uiteindelijk gestoken. Het slachtoffer had verwondingen aan zijn hals, buik en hand. Staatssecretaris Chris Jansen blijft Zeeland de beste plek vinden voor een treinproef in 2029, antwoordt hij op Kamervragen. Voor het testen van een beveiligingssysteem zullen de treinen er dan 4 maanden uitleggen, helemaal tussen Vlissingen en Goes. En ook de maanden erna kunnen er storingen en vertragingen zijn. De Zeeuwse politiek, werkgevers en scholen die hebben al fel geprotesteerd tegen de proef. Oké, mag je gaan trekken? Probeer losmaken. Zo hard als je kan. Medewerkers van het Nemo Science Museum voerden vandaag experimenten uit in de bibliotheek in Terneuzen. Het Amsterdamse Wetenschapsmuseum toert door Nederland om ook buiten de museummuren nieuwsgierigheid aan te wakkeren. Leuk en spannend. Waarom was dit zo leuk? Nou, om iets nieuws te leren. Welk proefje vond jij nou het leukst? Welk experiment? Die matiflaas. Eigenlijk dat heel veel experimenten anders zijn dan je denkt. Waarom was het spannend? Omdat bij die elektrobol, dan leek het alsof de bliksem jouw echt aanraakte. Terneuzen was voorlopig de laatste stop van de Nemo Science Tour dit jaar. In 2050 hoort Zeeuws-Vlaanderen niet meer bij Nederland, maar bij België. Dat stelt schrijver en oud-politicus Johan Robesin uit Hoek in zijn nieuwste boek De Annexatie. De Vlamingen zouden een steeds dikkere vinger in de pap krijgen in ons landje apart, zegt hij. 3, 2, 1... De nieuwe sluis bij Terneuzen werd deze maand feestelijk geopend. België betaalt deze sluis voor 75%. Maar pas op, waarschuwt schrijver Johan Robesin in zijn nieuwste boek. Belgen geven geen cadeautjes. De nieuwe sluis is dan ook een teken aan de wand. Dat is een teken van annexatie, daarom ook de titel van het boek. De annexatie door de Belgen van Zeeuws-Vlaanderen, de kanaalzone en Zeeuws-Vlaanderen. Terug in de tijd, naar 1830. België scheidt zich af van Nederland en eist bij de onderhandelingen Zeeuws-Vlaanderen op. Doel is om de Westerschelde, de vaarweg naar Antwerpen, onder controle te krijgen, maar tevergeefs. Na de Eerste Wereldoorlog wordt die eis herhaald. Nederland is neutraal gebleven, maar het kleine België heeft zwaar te lijden gehad onder de Duitsers. In 1918, 1919 was het nog veel feller. Want toen zeiden de Belgen, kijk dan toch wat wij geleden hebben in die oorlog. Verschrikkelijk. Maar het komt ook omdat wij die Westerschelde niet hebben. Omdat wij
de haven van Antwerpen omdat die uitkomt aan een Nederlandse zeearm. We kunnen daar helemaal niks mee. We kunnen ook in militair opzicht, we kunnen absoluut niks aanvoeren of afvoeren zonder dat we de toestemming hebben om dat te doen. Ook na de Tweede Wereldoorlog komt de Belgische wens om Zeeuws-Vlaanderen in te lijven weer naar voren. Weer tevergeefs overigens. Maar volgens Robesin azen de Belgen nog steeds op Zeeuws-Vlaanderen. Alleen nu sluipenderwijs. Denk maar eens aan Noordzeepoort, waar de havens van Gent, Terneuzen en Vlissingen één bedrijf vormen. Het is volgens mij is het echt een zaak van de Belgen, Noordzeepoorts. Alles is Belgisch en het Vlaamse belang, het Belgische belang staat absoluut voorop, al wordt dat regelmatig ontkend. De Belgen zijn de baas volgens u? De Belgen zijn de baas en de Belgen worden eigenlijk over een heleboel dingen in Zeeuws-Vlaanderen de baas. Zo worden veel bouwprojecten in Zeeuws-Vlaanderen geleid door Belgische bedrijven. En veel Vlamingen komen wonen in het zuiden van Zeeland. De annexatie, zoals Robesin het noemt, is voor een groot deel te wijten aan de laksheid van de Zeeuws-Vlamingen zelf. Dit land is van iedereen. Het is voor iedereen. Zeeuws-Vlaanderen laat het maar gebeuren, want het gaat wel lekker zo. Hè? Alle appartementen die hier gebouwd worden, die worden door rijke Belgen gekocht en bewoond of gebruikt als belegging. En de hele kust vanaf Katzand richting Breskes, dat wordt ook allemaal Belgisch. De Hedwigepolder hadden ze al en zo kunnen we nog een beetje doorgaan. Wat dat betreft is het boek van Johan Robesin één grote waarschuwing aan Zeeuws-Vlaanderen en heel Nederland. Als dit zo doorgaat, dit proces, en ze laten het zich wel gevallen dat ze ingepalmd worden, geannexeerd worden op een stille manier door de Belgen, dan is in 2050 kunnen ze gewoon de kaart van de Benelux veranderen. En wat verliest Zeeuws-Vlaanderen daarmee? Zijn eigen identiteit gaat helemaal naar de knoppen op deze manier. Het was vandaag een heerlijk zonnige herfstdag in Zeeland. 16, 17 graden, warmer dan gebruikelijk eind oktober. Maar in ieder geval mazzel voor de toeristen. En ook de komende dagen blijven in Zeeland droog en relatief zacht. Zondag zou het kunnen gaan omslaan. En straks meer over het weer in Zeeland voor de komende dagen. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond.